First Lady Melissa Santokki-Sinaasjeri heeft op 13 augustus 2020 de examenuitslag van het Meester Dr. J.C. de Miranda Lyceum bijgewoond en de uitslag van klas 609 meegemaakt. De presidentsvrouw heeft daarbij de studenten toegesproken en elk een envelop overhandigd. De overige studenten hebben de uitslag via Zoom gevolgd en daarbij ook de felicitaties en bemoediging van de First Lady mogen aanhoren. Als ik zo rondkijk, is het jammer. Het is vrij leeg. Want normaal, zoals ik me dat kan heugen op deze dag, zou het vol zijn. Vol de gangen, iedereen is druk bezig. De chatter zou zo luid zijn dat je ook jezelf niet eens kan horen. En op een gegeven moment zie je een ander student, medestudent, door de gangen heen rennen en juichen. En zijn besties brasa's geven. Dat is wat ik me kan heugen op deze dag. Helaas kunnen we in deze tijd dat niet. En dat maakt jullie zo bijzonder. Want jullie zijn de COVID-generatie. Jullie hebben je aangepast. Jullie hebben laten zien dat eenmaal een pad uitgestippeld, dat jullie je niet daarvan laten weerhouden. Onder deze omstandigheden door te kunnen gaan. Dat geeft alleen aan dat met eigen inzet, vertrouwen en motivatie het verschil duidelijk te merken is. Ik wil u ook bedanken dat ik hier vandaag mag zijn. Want het is jullie dag, let wel. Het is een mijlpaal in jullie ontwikkeling. En ja, het is een mijlpaal. Namens alle leerlingen dank ik u ook voor uw aanwezigheid op deze bijzondere schooldag. We hebben geleerd dankbaar te zijn voor de mensen die je willen helpen, die je doen groeien en die er altijd voor je zijn. Dit is dan ook een mooi moment om onze leerkrachten te bedanken. Uw offers blijven niet onopgemerkt. Dank voor jullie inspanningen om ons op alle mogelijke manieren naar de eindstreep te brengen. En ik denk dat alle leerkrachten die ons les hebben gegeven wel weten hoe druk, hoe gezellig wij wel kunnen zijn. De relatie die een leerkracht en leerling hebben is van grote invloed op het welzijn en functioneren van de leerling. Bedankt voor het creëren van zo'n geweldige omgeving waar we veel hebben kunnen leren en we werden aangemoedigd om onze eigen gedachten en meningen te uiten. Nogmaals hartelijk dank. Alle andere zesde klassen, zowel vierde, vijfde klassen, heb ik in het begin eerst gewoon via de WhatsApp sommetjes blijven sturen van weten jullie wat. In de klas hebben we een leerstof al gedaan, kom je gaat sommen maken. Maar we zagen uiteindelijk van nee, het gaat toch, het eindigt maar niet, het gaat maar door en door. Dus toen ben ik begonnen met online lessen. Ik gaf dan 3 keer per week aan iedere klas een online les. Daarna was er een periode waarbij we fysiek les konden geven. Ik heb de directie gezegd, zet me zoveel mogelijk in. Ik wil ze zoveel mogelijk helpen. Vooral mijn vak natuurkunde is een ramp voor hun. Dus dan heb ik de hele tijd continu lessen gegeven. Ook online gewerkt. Ik ben blij met het resultaat, nu zal ik zeggen. Omdat natuurkunde natuurlijk is altijd weer een beetje lastig. Maar ze hebben goed gewerkt. Ze hebben hun best gedaan. Mijn klas heeft geen afwezigen. Dat is sowieso een plus. Er zijn 2 mensen die her hebben en ze moeten doorheen. Nog een paar even doorbijten, even iets harder werken. Ik zal ze begeleiden en het moet goed komen. Sarina, vandaag mag je zeggen geslaagd. Hoe is het traject geweest tijdens de voorbereidingen naar het examen toe? Het was heel spannend, hulpvragen van de meeste leerlingen, thuis de steun van huis uit en ik heb mijn best toch wel gedaan en ik ging voor het beste en ik hoop dat ik het beste heb gehaald. Met de COVID-19 situatie is het anders gegaan, hoe heb jij je aangepast? Wel, ik heb veel online lessen moeten volgen, veel bellen en videocallen met andere leerlingen, zodat we elkaar konden begrijpen en helpen met de studie.
Ja, en zo. So. Het waren in de beginmaanden ging het wel makkelijk. Maar naarmate we meer thuis bleven, werd het een beetje lastiger, want dan slabakte een beetje. Maar dan moest ik mezelf even weer die push geven en mezelf zeggen van, hey, niet laten liggen, want ik was vorig jaar niet geslaagd en ik weet hoe het voelt. Dus ik moet mezelf die motivatie weer geven en die push, zodat ik weer kan zeggen van, laat me weer beginnen. En dat is gebeurd. Er waren een paar vakken die wel lastiger waren, maar we hebben het gehaald en iedereen is blij. Vooral ik ook, ja. Vanwege de COVID-19-pandemie is het een beetje anders gelopen. Hoe ben jij in contact gebleven met medestudenten? We hadden altijd onze groepsapp en we spraken altijd met elkaar en we probeerden te communiceren met de leerkrachten, zodat we goede afspraken hadden en wisten hoe we verder moesten. En we kregen altijd die motivatie van die leerkrachten van, studeer verder, laat het niet liggen, want anders wordt het veel lastiger. Ja, en dat was het. Wat ga jij nu doen? Mijn plannen zijn nu alvast even een beetje feesten, maar nadien ga ik zeker wel, ik denk, me inschrijven of naar een school gaan. En in mijn case is dat PTC. Zal ik even daar gaan en ga ik dan werktuigbouw kunnen studeren.